Goed, de laatste dag van de meteorologische winter. Dus van de waarkunde houdt de winter op. Morgen is het maaitijd nevens de waarkunde. En dat treffen we, want morgen komt de zinnendrik aardig bij. In het oer het waar van Joertsprutsen. Het wie een donkere dag, maar een kil karakter en een al wat schrale noordoostenwind. Wel, joen en vannacht, bewolking. Die had de oerhoorn. Misschien dat het jaren even opklaren en dan is er kans op gladens. Temperaturen noemen bij de 0 plus 1 op Eiloon 2 graden in de plus. En de wind uit het noordoosten die zal matig of zwak wezen, maar in het watergebied kan die vrij krachtig wezen. En dan zetten we terug naar morgen. De dag begint met bewolking, maar op vlug in de maandtijd komt de zinne erbij. En die zinne is ook vooral in de midden. En dan hebben we toen temperaturen noemen bij de 4 graden in. En dan krijgt het waar wat een schraal karakter tot een matige, want vrij krachtige wind uit het noordoosten. Ja. Die joent de nacht, dan hebben we het lichte frost, min 1, min 2 of min 3 graden. En zeggen we dan naar de dagen daarna, dan hebben we het over waasje, toonsje en vrede. Een protte op waasje en toonsje. Op vrede hebben we wat meer bewolking. De temperatuur nu om bij de 4 of de 6 graden heen. En in de nachten lichte frost, min 2, min 3, misschien op plakken min 4. Dan is het nog een beetje winter. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.